Rijden op de International Tour. En dan hebben we Caronje. Die komen naar jou en de jaren gaat gewoon wel binnen. Goed zo, dat nog wat. We hebben nog 1 of 12 jaar in. Hier, die kolom. Nach Autocross. Die over de 80 meter zorgen zijn met die Nederland. Sjoerd Veenema, Jestrum. Sjoerd Veenema, Jestrum.